Friesland is bekend om zijn prachtige landschap. Van het Margebied tot de Klaai, van de Wouden tot de Grijthoeken. Maar hoe binnen die verschillende landschappen ontstaan? En wat is de invloed van de meeskrop? Zicht op Friesland zie ik het naar de sporen in het landschap om het verhaal te vertellen van zijn ontstaan. Welkom. Wat ik zie Zuid-Friesland, zie zo vast Appelskeer en Sint-Bosk. Maar deze streek had volle meer te bieden. Er is een grote variatie van natuur en landschap. Er is net alleen nog bosk, maar ook heide, sompige veengroen, stoodun en net te vierten de prachtige beekdalen. Want de riviertjes de Vledra, de Tilgrup, de Linde en hier ook de Tjonger streamen alle keer terug Zuid-Friesland. En dat is wat dit gebied een extra dimensie houdt. Uit de lucht binnen de riviertjes langrekte lint niet landschap. In het verleden kringelden ze terug het land, maar later ben ze keersrucht kanaliseerd voor het transport van veen en turf. Op de kruispunten van die rivieren binnen gruttere plakken gebouwd, zoals Jereveen, Drachten en de Gediek. Zuid-Friesland is een beekdaalgebied. Het Drents plateau aan de eerste kant van deze regio leidt een stuk heger. Vanuit het plateau streamden eeuwenverlien Lietse beekjes naar het legere Zuid-Friesland. Bekend zoals de Linde, de Tjonger en de Boorne. Jonken deze riviertjes binnen zo'n regen ontstaan. En op die regen binnen dwarpen bouwd, zo neemt de S-dwarpen. Deze langrekte dwarpen binnen een uniek landschapstype voor Frieske begrippen. Een man die een hele soort witte vertellen van Zuid-Friesland is Jelke Nijboer. Hij is directeur van basisschool De Tjongeling in Oudeberkeep en hij had op stuitles en ik haal hem nog even uit de klas. Goeie Nijboer. Goeiedag. Goeiedag. Hoe is het met jou? Best. Ja? En met de band? De kinderen dan. Kijk maar eens, vraag ze maar eens. Ja. Jongens, ik vertelde ze correct hoe je meester dat er een hele soort witte vertellen van de omgeving hier. Klopt het dat, hè? Ja! Waar vertelt er je hem dan over? Ja, de meester vertelde over de omgeving van Friesland. Van hoe het is ontstaan en wat er allemaal in de omgeving is. Ga je mij naar je boer? Wij gaan. Ja? Ja, prima. Zet hem op, hè. Ik ga met Jelke Nijboer naar de Linde. Daar vertelt er hoe de toekomst van het gebied langs deze rivier. Ben je hier hik en tijn in deze streek? Ja, ik ben een echte stellingwerver. Ik kom in Noordwolde, uit Noordwolde. Nou, en we lopen hier bij de Linde. En de Linde, ja, dat was de Noordwoldige vaart. En daar gingen wij vroeger natuurlijk heel vaak met kleine bootjes. En op scheuvels gingen we dan de Linde uit. Hè? Ja, dat ja. was eigenlijk traditie. Ja. Ja, toen waren er nog echte winters. Hè? Ja. Dat je hier zou sjurren, hier de Linde is hier vrij rucht en sleug. Ja, die is dus hier ook uitgereden en rechtmerk, zeg maar. Ja. Ja. En je moet in de natuur hier en dan moet je nog kunnen zien dat er dus bepaalde takken, bepaalde bochten, die hebben ze gewoon dichtgemerkt, afsluiten en ze hebben hem recht doorgetrokken. Ja. Maar dat kronkelen en die beekdaal, die worden ze toch weer herstellen? Ja, hier, de Linde en zo. hier bij de Linde met name. Hier verderop is een jachthaven en men is van plan om dit hele gebied weer terug te geven aan de natuur. Er is heel veel aankocht al. In de 30 jaar hadden we het om bijvoorbeeld polders weer, land polders van te maken. En op een gegeven moment is het 10 jaar geleden, hebben ze die polder weer, de dieken weer deursteuken en dat teruggegeven aan de Linde, zeg maar, aan het water. En dan gaat de Linde weer kronkelen. Ja, en dan gaat, dat is de bedoeling inderdaad, dat er dus weer voorwaarden schept worden aan de Linde gaat kronkelen. Die rivieren, de Tjonger en de Linde, die lijkt er dan weer onder en hij daaronder weer de Tilgrup, die bepalen ik voor een pad de structuur van Zuid-Friesland, hè? Ja. Een beetje blokvormig Ja, alles, hè? want die beekdalen, dat noemen we net alleen, die waren natuurlijk vrij groot, die ben toen dicht. Maar goed, er bleef dan toch wel wat leger was die. En op een hogere gebied, de hogere zandkoppen, zeg maar, daar hadden de boeren dan hun boerderij. En dat waren de wegen van oudsher al. Nou nog kun je dat heel duidelijk zien, die structuur in de stellingwerp.
De boeren die hadden daar de boerderijen, dat was de hoofdverbindingen zeg maar. En ja, natuurlijk ideaal voor die boeren was, ontwatering was het toen niet. Nee. Dan ga je een hele natte zomer, dan ga je vlak bij de boerderij wat hoger, dan kon je makkelijk heuien. En was het een hele dreuge zomer, dan ga je hier altijd heuien. En boeren die... Oh, wat gaan land, dat rand dan onder de linde en onder het Tjongeta. Ja, dat was ongeveer, nou ja, ik denk 800 meter. En dat was dan één grote kavel, een smalle kavel. Nou Jan, wat denk ik? Zien we nou wat verder? John en Andries zijn de leden van de WARF, de werk- en studiegroep Amfibieën en Reptielen in Friesland. De vereniging houdt hem dwanden met de bescherming van amfibieën en reptielen. Joet zie je John en Andries naar Bisten op een Dellebosterheide. Ik kom hier 7 keer per jaar voor de monitoring van de stand van reptielen en amfibieën. Dat wordt allemaal genoteerd, doorgezonden naar de Universiteit van Amsterdam voor de RAVON. En daarmee proberen we conclusies te trekken over de stand van de reptielen en amfibieën in dit gebied. Onder de amfibieën worden kikkers, padden en salamanders rekenen. De reptielen die in het gebied leven binnen slangen en hagedissen. Nou, in heel Nederland zijn natuurlijk alle reptielen beschermd. De bescherming die ze hier krijgen, waar ik heel blij mee ben, is dat er geen honden toegelaten zijn op het terrein. Dat mensen niet van de paden af mogen. En dat de paden voor de reptielen niet door de meest kwetsbare gebieden heen gaan. Bij een monitoring wordt opskreun of er bisten voen binnen en hoe volle. De uitkomsten worden keppelen om maatregels die het nom binnen het gebied of gewoon natuurverschijnsels. Zo kan er wat uit de situatie van de bisten zijn worden. Hij had in principe niet veel eten in zijn buik. Dus hij is er eigenlijk wel aan toe om wat te vangen. En daarom lag hij ook heel mooi recht zo tussen de begroeiing. Gewoon te wachten totdat er dus een kikker langskomt. En die kikkers die hebben we hier genoeg. Zowel de groene, de bruine als de heidekikker, die komen hier alle 3 voor. En dat is de prooi van deze ringslangen. In Zuidoost-Friesland worden op dit stuit nog 2 soorten slangen waargenomen. De ringslang, Sanien had Andries krek vangen, en de giftige nieren, oftewel de adder. De gledenslang kwam hier iets ekvaar in het gebied, maar er is nog een skoft net meer signaleerd. Nou, het is bij ringslangen zo dat de onderkant, die hier ook mooi getoond wordt, dat is net als een vingerafdruk. Als je daar foto's van maakt en je komt de slang over jaren nog weer tegen, dan kan je hem daaraan herkennen. Hoe groot kan ze worden? Dat hangt er vanaf. De mannetjes worden, laten we maar zeggen, 60, 70 centimeter maximaal. De vrouwtjes die willen toch wel boven de meter komen. Als een slang geregistreerd is, zetten ze het beestje altijd op hetzelfde plak waarom. Want dat is zijn territorium, daar vangt hij de prooi. En dan zeg je dus ook, nou laat het beest nou niet extra, want wat we nu doen is al vermoeiend voor hem. Hij heeft dus weinig voedsel per jaar nodig, dus probeer hem ook zoveel mogelijk of zo dicht mogelijk weer in zijn eigen territorium terug te zetten. En dan is hij dus minder energie voor nodig. En dat is eigenlijk de bedoeling, zoveel mogelijk met rust laten. Dit is de tjonger en dat is eens de taalgrens, hè? Tussen de Friespraters en de stellingwarvers. Ja, de stellingwarvers zijn de Friesen en Jo noemt al de Tjonger. En wij hier in de stellingwarvers zijn de Kunderen. En de Kunderen, dat is onze naam voor de rivier de Tjonger. Okay. En ja, dit is eigenlijk wel een beetje. En vroeger was dat natuurlijk een barrière. Hè, het was hier natuurlijk sompig land, het was hier een breed beekdal. Dus mensen konden ook moeilijk van hier naar daar komen. En ja, wij hadden dat hier, het Saksische dialect. Okay, dus worden weer weinig verkeer werd toch? Ja, vroeger wel denk ik. Heel weinig. De taal extra scherp is. Ja, ik denk dat, en later met de kanalisatie van het Tjonger en binnen Brokken komen en zo, dat was het wat makkelijker. Maar heel vroeger was er heel weinig grensverkeer, zeg maar. Ja, want daar dus, in Jobbekeer, daar praten ze Fries. Ja. En dat je zou de bregen oerstekken, dan moeten we hier stellingwarvers praten. Ja, dan moeten we hier stellingwarvers praten. Ik doe ook even stappen, dan kan ik weer rustig deur praten. Ja, dit is inderdaad de stellingwarverkant en hier praten we naar stellingwarvers. Want je hebt hier direct een monument, hè? Ja. Over de taalgrens. Ja. Just even de klas. Ben er nou ook heel tijd minder bij jou in de klas die het stellingwarvers praten?
Ja, dan, er zijn tijlonderzoeken geweest natuurlijk, echt wetenschappelijke tijlonderzoeken. En dan blijkt dat het wel metvalt. En toch merken wij op scholen en in bekoop dat het inderdaad steeds minder kinderen stellingwijze praten. En ik denk dat de kracht van de kleine taal ligt in de globalisering van de wereld. Dat mensen zeggen, we willen ons onderscheiden. En daardoor hopen we dat mensen, en dat geldt voor het Fries denk ik ook, het Fries, het stellingwijze, al het Drents, het Achterhoeks, dat dus meer waarde krijgt. Ik vind het al heel belangrijk dat kinderen het niet vreemd vinden dat we hier stellingwijs praten. Hè? Voor kinderen die van buiten komen, en dat zal voor het Friesland net zo gelden, dat ze inderdaad zeggen van hé, er is ook nog niet Nederlands, dit is Fries, maar er is ook nog stellingwijs hier. En dat proberen we de kinderen dan een beetje bij te brengen. Alleen dat vergt een heleboel inzet en het is gewoon keiharde werk. Ja. Een van de grootste stellingwervers is Lamke Hof. Als aaskier draagt hij elke een bewerking van een van haar gedichten voor. Stilte. Het is zondagmorgen. Prachtig weer. Ik pak de fiets. Ga erop uit. Dan op de Delleboersterheide. Toen was het er. Het was een wonder. Daar is het gebeurd. Daar heb ik de stilte gehoord. De bloem in de barems, die bleuden. De heide, het grus, dat kon je haast groen horen. Geen auto en geen vliegmachine. En ikke liek hem daar alleenig. Op de Delleboersterheide. Daar was het nog. Het leek een wonder. Ik ging zitten. Daar is het gebeurd. Daar heb ik de stilte gehoord. De Frieske Wetterlinie is een verdedigingslinie die het 4 eeuwen lang gebouwd is, in de 80-jarige oorlog. De verdedigingswerken op de linie rennen van de Lemmer aan het Nieuwe Schans in Greenslaan. In de tijd van de 80-jarige oorlog wie het gebied een drassige vlakte met een paar bereisbare plakken. Deze poorte is de Bekhofskommers bij Oudebekeer en weer onderdeel van de Tjongerlinde-verdedigening. Het moest de vijand uit eerstelijke richting houden. De skonsen dienen 4 kanten verhegingen, versterken met ierde en pijl. Meestentijds in de vorm van een ster met een grijf eromheen. De Bekhofskommers is 22,5 bij 22,5 meter en wie daarmee een van de liedsten. Vliegen hier binnen de oerbleusels van de Skons bleertlijn en voor het publiek toegankelijk maken. De poorte is een replica van het origineel. Zuid-Friesland had ook een nationaal park, het Drents-Friese Wold. Dat voor een groot part bestaat uit bosk, er is ook heide en in het hert liggen de Keelduinen, een fantastisch stootdunengebied. Hoi Jansje. Hoi Gerrit. Doe werkers bij het Nationaal Park Drents-Friese Wold. Ja? Als je prachtige Friese hinders voor u staat om het gebied in te gaan. Ja, en moest zien hoe het je eruit zag. Ja, prachtig, dus ja. wij moeten daar maar eens even van inzien. Ja. Zullen we erop roepen? Hij dacht, Oké. Ja, rustig. hey Gerrit, hoe lang is nou Lien al een keer op hier net? Nou, meer dan 20 hier. Ja, ik viel het al helemaal hier onder de boppenspier, in de boppenvoer. Ja. Mooi. Ja, het is fantastisch hier. Ja, het is fantastisch. De Kele Duinen is eens een Atlantische woestijn. Krekelijk als in een woestijn kunnen de temperaturen hier ook extreem wezen. Er komt frost voor, maar soms kan het ook meer dan 50 graden heet worden. Nou, dit is een prachtig tochtje, Jansje. Ja, mooi hè? Ja, fantastisch. Fantastisch. Braaf beestje. Hey, is dit nou een van die favoriete landschappen? Dit is absoluut mijn allergrootste en favoriete landschap. Ja, is dat zo? Ja, omdat het vooral een oerlandschap is. Het is zo basic. Het is zo... Kun je je helemaal voorstellen hoe het voorheen de rendierjagers door dit soort landschappen voorheen zich al eens in leven houden moesten. Ja. Hey, maar ik kan me vertellen dat de temperatuurverschillen hier hoe griezelig 4 uit elkaar lezen kennen. In 24 uur dan wel, In hè? 24 uur? In 24 uur. Ja. Want hoe warm kan het je worden? Het kan oprennen tot 60 graden. 60 graden. 60 graden. En dan s'nachts valt het weer uit tot 20 graden onder nul.
En dan vooral op de Zuidhellingen natuurlijk. De Noordhellingen die zitten wat meer in de leiden en dan daar is het een beetje meer gemild. Ja, maar dan kun je dus vriezen daar. Dan kun je het, ja. Het is echt een beetje woestijn hier. Ja. Hey, ze nemen dit echt wel een Atlantische woestijn. Waar komt dat begrip bij, Atlantisch? Ik kan je voorstellen dat nou een van de allerlaatste ijstijd, hier na de laatste ijstijd, toen haast alle wetter zeg maar ijs worden. En toen is het zon wat tussen Engeland en Nederland lag, dat is alle hier oer-Nederland in de waait. Wat nou de Noordzee is? Wat nou de Noordzee is, Okay. ja. Dus het sticht je gewoon in de Noordzee, dus hij hè. Dus kun je haast net voorstellen. Nee. Hetzelfde zon was ik op bij Scheveningen. Hetzelfde zon is dit. Echt dezelfde kleur. En ik dezelfde geur. En dezelfde golven zitten erin. Ja, fantastisch. Ja. Dit is Menno Koller. Wij zien 450 skiep en zien 2 honden. Hij rent door het blauwe bosk bij Joppegeer. Al frettend door zijn skiep aan ecologisch onderhoud in het gebied. Hier komt allemaal jonge heide naar boven. En als je nou niks doet, dan neemt eigenlijk dit pijperstrootje en grassoorten nemen de overhand. En wat de schapen nou doen, is eigenlijk die pijperstrootjes er wat tussenuit eten. En daardoor krijgt de heide eigenlijk veel meer kans om door te groeien. I'm back. I must stop. Walk in. Walk in. Walk in. Braaf. Back. De heidegebieden in Zuidoost-Friesland zijn ontstaan doordat jerdere eigenaars het geld net hien voor onderhoud. Het gebied verskraalde en op zo'n groen liep het heide het beste. Deze gebieden worden wel de pereltjes van Friesland genoemd, omdat er tegen bijzondere planten groeien. Waarom laat je die schapen nou daar staan, Benno? Ja, omdat hier beschermde plantjes staan. Dit is het klokgentiaantje. En als we die nu afeten, dan heeft hij weinig kans tot voortplanting. Dus eigenlijk willen we wachten tot hij zaad geschoten heeft. Dus dit is een heel kwetsbaar gebied en daarom komen we hier niet op het ogenblik. Als je niks aan heide doet, dan verbost het op een gegeven moment weer. Hier kun je allemaal kleine jonge grove dennetjes zien en ook ander struikgewas. En wat wij dan doen met die schapen is eigenlijk zorgen dat ze die barst van die bomen wat afschillen of de blaadjes. En daarmee vertraag je de groei en uiteindelijk sterven ze er ook aan. Trajelien is in wat woorden begonnen met deze wijze van onderhoud. Daarin verskate keppels door Zuidoost-Friesland. De skiep rennen alle dagen lietse afstand, heeg 6 kilometer. Door die schapen eigenlijk van gebiedje naar gebiedje te brengen, krijg je een ecologische verbinding. En dan moet je zich dat voorstellen dat schapen in de zaden meenemen in de vacht en in de mest. En die deponeren ze weer elders. En zo krijg je dus eigenlijk een verbinding met elkaar door middel van die schapen. Het ecologische gebied rent die tussen van Noordwouden en Bakkeveen. Elk gebied wordt 2 of 3 keer in het jaar door de skiep bevredden. Het is ook een manier van groen onderhoud. Je zult het nooit zo strak krijgen als een grasmaaier. Je krijgt meer variatie in vegetatie en ook qua hoogte. Maar dat is voor diertjes vaak weer heel goed, omdat je dan natuurlijke schuilplekken krijgt. En je laat de diertjes allemaal leven. Met een grasmaaier verhaksel je eigenlijk alles. En een schaap heeft niks aan een muis of een kikker. Dus dat springt wel weg of dat blijft gewoon liggen. We zitten weer op het hinder om Jantje een bijzonder plak weet. In de Kele Dunen staat namelijk een toer bij superieur uitzicht. Goh, wat is hier een mooi uitzicht. Ja, is het prachtig? Ja, het is fantastisch. En vooral nou de harde bloeit. Ja. Hoe binnen die Kele Dunen eens ontstaan? Nou, er binnen, ooit is het kwam terug de overbewijding, terug al je skiën. Kun je je voorstellen dat hier in het verleden, in het hele Nationaal Park, dat er duizenden en duizenden skiën rongen. En dat weer voornamelijk voor de wolindustrie. En die skiën, nou, we binnen krijgt er hinderreden. Wist, het is al die gielson hieronder en die boppenlaag die is maar zo slim tin. En toen waren de plaggen direct nog een keer uitstutsen. Dus toen kreeg de wien die kreeg de vat op.
En toen wie een keer vat op hier, toen rollen ze een heel landschap rollen zich op. Oké, en zo binnen die hele verstoringen ontstaan. Ja. En dat hechte verschil. En dat hechte verschil, ja. En ben echt bergen ontstaan. Maar je nog nou ik weer ingrepen in dit gebied. Ja. En dat waarom is dat nodig dan? Kist ik zien, nou, het bosk, dat ziet het zichzelf altijd uit. En op een gegeven moment wordt alles in het kist dan derk mooi zien. Als niks dorst in de natuur, wordt alles uiteindelijk weer bosk. En dat gaat alles met een razend tempo. En dat weer hier ik het geval, dus weer nog een heel iets plukje van de kele duin meer door. En dus die drie eigenlijk gewoon dicht te groeien? Dat waren gewoon naar je bos. En verlenten gaan. Precies, en omdat het zo'n heel zeldzaam biotoop is, het Staatsbosbeheer proberen om daar weer mooie ingrepen van kapperij, om dat oorspronkelijke biotoop weer om te krijgen. Doet je zo rigoureus kapt is in de jaren 90? Wie er ook protest van de bevolking? Want dat jij vaak, als er een beam omkapt wordt, dan hebben mensen het dreig mee. Ja, nou dat is weer. En ik moet zeggen, ik werkte toen zelf nog net bij Staatsbosbeheer. En ik weet een van de protestennemers. Is dat zo? Dat is echt weer. Wij hier in Jerk een prachtige buiken lenen. En ik kon me net vaststellen die van de natuur er nou eens aan moest. Dus ik heb toen een protestbrief bij maar hoe is de notie nou dan? Nou, net alleen ik, maar ik heel veel mensen hier uit de omkrieten. Yeah. Die zorgen gewoon dat die ingreep toeristisch wel heel goed uitpakt het voor de natuur en voor het landschap. Want als het Staatsbosbeheer dat toen net hier, dan hier ditjes aan het meer west. Nee, die wordt gewoon in groot bos geworden. Wie het gewoon liep, dat zeg maar boerenkool, bosken aan de achterkant, het wie al gewoon een groot bos worden. Ja. Oké. Hey Jansje, zullen we nog een stukje rijden? Dat doen we. Ja? Ik zal de hindes vast klaarzetten. Mooi. Onze via zicht op Friesland, orenwieken, de meidje een tocht langs de IJsselmeerkust. En dan? Nou, ik denk dat ik me wel spierpijnen herstel heb. Ja.